Hartstikke mooi. Meestal je weer even showen naar je video van de Frieske vlogger. Ja, ik ben hier op een stuit op een plak waar ik net zo heel vaak kom. Dat is namelijk het winkelcentrum van Kamminga Born. Ja, nou dat vind ik wel oké, hoor. Ben je weer in de buurt of net? Ja hoor, ja. Okay. Ik haal hier al Salman boodschappen. Want ik hier nou ook een bericht jongen hier in kan gebeuren. Wie is bij de winkelkaartjes nogal van Albert Heijn? Dat weet ik niet. Nee? Nee. Ben je net bekend mee? Nou, je kan zelf scannen hè, bij de Albert Heijn. Ja, ja. En dan hier begrepen bij die winkelkaartjes wie de zelfscanhouders weer er afvallen of afgang. Toch baldadigheid of zoiets. Ja, dat kan misschien, maar ik heb nooit een karretje, want ik ga haast elke dag een boodschap. Oh, dus Johan. dan hoef ik niet een karretje. Johan, je broek nog een kaartje? Nee. Oh nee? Nee. Doe je wel zelf scannen dan? Nee hoor, ook niet. Ik net. Oké. Nee. Ik betaal gewoon contant. Oh, ik nog zelfs. Ja. Oh, weet je. Dat moeten we toch houden? Ja, dat is meestal de jeugd van hier uit de buurt. Want Oh, ja? de jeugd is hier de laatste tijd heel vaak bezig. Dus Oké. Wat doet hij dan? ja, zet hier alles op stelten. Zo vaak komt politie hier ook, dus Ja, hè? ja. Vervelend, joh. Voor die oudere westen, maar werkers kom je misschien ook weer in de buurt. Is dat ook wel les van hard, denk ik. Ja, zeker. Ik hoor af en toe wel weer verhalen van hun dat ze uit het raam zitten te kijken en dat ze dan weer dingen zien gebeuren. Ja, een gesprek van de dag hier. Ja, We komen hier best vaak, even voor de Ja? boodschapjes, hè? Hoe ben je hier dan net? Ja, in Blitzaert. Dat is nog iets meer noordelijk, toch? Nou, valt mee hoor, 5 minuutjes, dan ben je over Oké. de brug en dan ben je er. Dus Nou, ik zeg nou een Facebook bericht hier hoe de Albert Heijn in kan gebeuren. De zelfscanhouders die hier naar je stikken of zo. oh, is dat zo? Nou, ik gebruik nooit de zelfscan. Ik ga tot heel ouderwets gewoon boodschappen doen en dan bij de kassa afrekenen. Oh ja? En soms inderdaad wel bij die, hoe heet dat? Dat is dan wel, kan je wel zelf scannen, maar niet met zo'n handscanner. Of vind je dat net handig dan, met zo'n zelfscanner? Nee. Nee, ja, ik vind het ideaal. Ik doe een poeder dan in de tas en dan doe ik erin, dan scan ik het en Ja? dan kan ik het, hoe ik het net Ja, weer dat is- op de band. Ja, het is lastig als ze kapot zijn, dus dan zal je iets anders moeten bedenken. Ja, nee, klopt. Nee, maar goed, joh wist net dat zou je stikken. Nee, omdat ik ze niet gebruik. Sorry. Houd het op, Natuurlijk. hè? Ja, nee, is goed. Nou, succes, hè? Ja, Dank u wel. hoi. Hoi. Goeiedag, ik maak een video hier in het winkelcentrum kan wat gebeuren. Zoek je dat vreeg je mij net? Nee, liever niet. Nee, jouw leven net? Misschien horen we niet wel? Nee, want ik put hem boodschappen door van, want ik moet direct naar het ziekenhuis. Oh, oké. Nee, dan mag je snel baat geven. Goeiedag meneer, zoek je dat vreeg je mij? Nee, want ik was bij de kapper wezen. Oh ja, nee, dan mag je zeker trouwen in, want het is ook wel nodig, ook wel. Wat jongen? Zoek je dat vreeg je mij? Ja, wat is dat dan? Nou, ik maak je een video hier in het winkelcentrum kan wat gebeuren. Nou, dat is mooi. Ja, ik denk zo een vreeg. Wat vind je van het winkelcentrum hier? Nou, die is wel goed. Ja? Ja, we krijgen wel een winkel erbij. Oh, wat voor winkel dan? Nou, hier hè. Pois, hè? Oh, de Pois komt erbij. Ja, Oh, weet je man. komt de supermarkt bij. Ja, ja. Ben je een Pois man? Nee, ik kom overal hier. Wat maar goed capers. Oh, ja? Ja, weet. Ja. Nou, Ja, in de de reclame, hè? in de Pois goed keer? Ja, weet ik net. Nee, dat weet ik net, maar ik zie wel wat aan de reclame. En kom je ooit bij de Albert Heijn hier? Ja, zeker. Ja. Want Daar ik ga ik nog heen. Oh, daar ga je nog in? Ja, weet man. Want ik begreep namelijk dat er zien wat problemen bij de Albert Heijn. Dat bij de winkelkarkers of zo. Daar gaan telkens de zelfscanhouders die willen steken maken van de karkers. Oh, dat zou best kennen, hè? Nee, ik had niet mijn beurs gebruiken. Oh, je doet het met de zelfscan? Nee, jongen, nee. Nee? Nee, dat brengt niet mij. Nee, hè? Nee, jongen, nee. Ik moet zelf het touw wat in de hand houden. Ja. Oh, je bent ons bang dat je wat de controle verliezen? Ja, nou daarom. Hè? Daar moet je Oh, wel om echt? denken. Hè? Ja. Ja, je bent ik 28. Oh, blik, je bent al 28 al. Ja. Ja. Hè? Ik bedoel, maar daar moet je wel een beetje op denken, had ik, ja. Hè? Ja, maar ik zet nou de fiets op slot en dan ging ik naar binnen. Hè? Ik zou zeggen, een goede dag verder. Nee, doe weg. Hè? Ontjen. Ja, ontjen, hè? Ja. Succes. Hoi, Hoi. Ze kregen dus ook nog een nieuwe winkel erbij. De Albert Heijn die kreeg concurrentie jong, van de Puis of de Pois. Nou, goeiedag meneer, mag ik je wat vragen? Kom je hier een soort? Ja. Ja? En ik hier een vraag, want ik begreep je bij de Albert Heijn hier. Hier is wat problemen met de karkers. De zelfscanhouders die winnen je nog alles steken hier. Voor baldadigheid. Ik weet het net, maar ik neem altijd een mandje. Oh, je doet je broek net de zelfscan? Nee. Dat net. Nee, dat ook niet. Nee, geen behoefte doen of... Nee. Ik zie niet goed en dat soort dingen. Oh zo. Doe je zo niet goed? Nee.
Je hebt wat kleur in de bril, hè? Ja. Maar is dat gewoon omdat het mooi is, of hij dat... Nee. Omdat ik nachtblind ben. Oh, oké. Ja, dat is het probleem. Maar ik moet weer, want ik zit één te wachten. Oh, ja, nee, ja. Nou, Is goed, hè? Succes! Oh ja, zo je bent dus dwaande met een nieuwe winkel, hè? Een nieuwe pois komt hier in het winkelcentrum van Kammer gebeuren. Nou, goeiedag meneer. Mag ik u wat vragen? Mag ik u wat vragen? Ik maak even een video hier in het winkelcentrum Kammer gebeuren. Oh nee hoor. Nee? Nee. Oké, nou, succes hè. Wat is groen met oranje pure pois? Ik vind het vest gewoon, dat is een vest speciaal maken voor de pois. Nou, goeie. Ik denk, ja, de kleuren van de pois is al ons ook wel. Groen met oranje, hè? Ja, dat is niet helemaal. Nou, goeiedag meneer. Mag ik je wat vragen? Sorry? Oh, you speak English? Oké. Oké, nou. Slaagt het maar? Van nou daar. Ja. Ah, goeie. Ja, goeie. Oh, je bent van de Pois of net? Hij gaat waar niet. Waar is jou? Ja, net volgende week. Oh, volgende week wel. Ja, net nou heel waar. Ja, dat is nog een weekend. Oké. Nou, dan mag dan wel. Dat is wel wat mooi. Ja. Nou, gaan we wat nog doen? Een keer toch? Ja, zeker. Ja, wist. Oh, serieus. Oh ja, sure. Iets dat je blauwste. Ja, dan kun je samen een goedje zetten. Oh ja, zoiets. Oh ja. Ik ben dan natuurlijk niet het modernste trouwens. Ik heb mijn les. Wat zijn nou de skieringen? Je eerst naar je dicht dan? Gaat eerst echt? Misschien? Oh, en dan Ja. komt deze eerst van in plak. En het personeel gaat eerst echt mooi. En dan, Ja. en dan op den duur wordt die verbouwd. En dan komt het personeel misschien wel weer ronddeels. En dan zul je gravel blowen. Dus dat komt denk ik. Ja, dat vers wel hè? Zo is het. Dankjewel. Hoi. Wat vind je ervan dat je nog naar je Pois komt hier? Ik ben een poisgek, dus vanwege dat is nog tijd bij huis. Wat zei je binnen? Ik zei ik ben een poisgek, dus vanwege dat ben ik nog tijd bij huis. Pois gek, wat is dat? Nou, dat ik alleen het heb mijn boodschap melden. Ja hè? Ja, ik ben net een Albert Heijman of een Jumbo-freak. Dus pois, nou heb ik hem vlak bij de door. Ja. Nou, dat is ideaal voor jou dus. Oorsprong naar uit Nederland daar. Nou ja, dat zeg ik nog wel eens komen, maar nou heb ik het vlakbij. En nu ben je in de kamer gebeuren. Ja, je vlak aan mijn hoeken. Dus wat je onbelangrijk vindt, het beste wat gebeuren kon in het... Ja. Je wordt ouder en dan ben je vlakbij. Dan kun je met karken en boodschapje en kleren is. Noem maar hoe ze houden net maar uit hok. En wat maakt het de Pois voor jou dan zo aantrekkelijk? Of, Ja, jongen, het spul wat ze hadden, dat is goed. Ik met van die leeflaafje troep van Albert Heijn, maar ik niks had. Ik met dat Friese spul hebben, is wel dat trots. Maar dat goede burgervlees uit Jaarsloon had en dat kist even. ja, toch? Ja, zo simpel is het. Ik bedoel, gehakt en vlees bij Albert Heijn. Hij is uit het boeteloon. Nou, dat hoef ik net. Nee. Die raad ze vredig net. Zo simpel is het. Ja. Ik ben nog het boer van vroeger, dus dat zou mooi beloven. Ja, ik kom het zien, hè? Okay, hoi. Ja, ik denk, wat vinden jullie van dat er nu een Pois bij komt hier? Niet per se noodzakelijk. Oh nee? Een Pois, nee. Nee, nou ja, prima. Maar ik ga nooit naar de Pois. Oh nee, waarom niet? Ik weet niet. Eigenlijk, we gingen altijd naar de Jumbo of de Albert Heijn. En de Pois zit natuurlijk ook in Oudlaan en hier vlakbij Egelantierstraat. Ja, Dus ik denk dat misschien een Lidl of een Aldi ook prima was geweest. ja, zo meer een discount. Ja, denk het wel. Als je dan een Aldi hebt en een Pois, denk ik dat het misschien... Of een Albert Heijn hebt, dan is een tegenhanger misschien beter. Had ik misschien beter gevonden. En ik zag nog een bericht op Facebook over de karretjes hier bij de Albert Heijn. Dat die zelfscanhouders, die werden nog eens kapot gemaakt. Heb je daar ook nog last van ondervonden of niet? Nee, heb ik geen last van. Okay. Wij bestellen heel vaak boodschappen. Echt heel oké. lui. Oh ja? Ja. Werkt dat goed? Ik heb het nog nooit gedaan. Ja, is goud. Ja? Ja, dan maar krijg haal je je het dan op of hoe moet ik het zien? Nee, dan wordt het thuisgebracht. Oh. Ook nog. En dan heb je niet die impuls aankopen bij de kassa. Dat je denkt, oh dat is lekker, dat is lekker, dat is lekker. Ja, dan haal je alleen wat je nodig hebt. Dus dat is ook economisch iets beter. Ja, heb je er echt vooruitgang in gemerkt? Dat u inderdaad... Ja, je geeft veel minder uit. Je doet niet die impuls aankopen die je normaal doet als je in de winkel komt. Je kunt ze anders zelf niet bedwingen in de winkel. Nee. Lekker. Ja, nee. Ja, maar vol gooien die kaart. Klopt.
Hey Freek, als ik even goed in beeld ben wat voor winkels dat je al je binnen hier. Want de Poise komt hier nou, de Digi Repair Service. Ja, als dan een keer wat steken haast, in telefoon of zo. Nou, goeie. Dan krijg ik al 3 mensen in mijn tak aan. Oh, wat dan? Ik ben net geïnterviewd. Waar is dat voor? Oh ja? Ja. Oh, dan ben je een soort van woordvoerder. Ja, wat dat zijn? Ah, voor de Friese Vlaar vanzelfs. Oh ja. Geweldig. Wat vind je van de Night Poise komt je dan? Nou, ik ben net zo Porsche-achtig. Nee? Nee, ik mis de Jumbo. Oh, je mist die. Ja, Ziet hij hier eerst? Ja, die ziet hier en die is uitbrand. Ah, oh. En die is er met opgehouden en dan komt de Porsche hierin. Nee, Ja. ik ben nog nooit zo Porsche geweest. Nee, wat is er net goed aan de Poise dan? Ja, Of ik vind dat van die krappe winkels en zo. Het valt hier misschien... Ja, weet ik net natuurlijk wel net. Maar ik ben net Albert Heijn. Nee, hè? Nee. Ik ben echt een Jumbo-vrouw. Ja, dus ik ga wat verderop naar de Jumbo. Cambuurplein. Oh, oké. Oh, ja. Ik zeg even... Ja, Safia is een het klein net, maar... stukje. Ja. Wat toch? Oké. Ja, ik vind het wel goed. Weer is het anders. Je bent wel een Poise man? Ik ken Porsche niet, dus ik ben helemaal blanco wat dat betreft. Dus, Poise is nog je Friese zaak, hè? Dat komt iets nets. ja, dat weet ik, ja. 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 Maar goed, oké. Nou ja, prima. Dankjewel. Je bent voor de Porsche. Nee, ik ben net voor de Poise. Het is wel haast denken, hè? Dat ik het zo vreemd. Maar zo is het net, hè? Nee. Nou, in die zin ben ik voor de Poise dat het een Friese winkel is. Dat vind ik wel mooi natuurlijk. Maar voor de rest ik kom er eigenlijk zelf eigenlijk net zo vol eigenlijk. Nee. Ik had liever dat hier een HEMA was gekomen met een bakkerij en een zitje erbij. Oh, zo. Want die oudere mensen daar in het verzorgingshuis, die hebben dan ook eens een uitje. Hè? Ja, zeg maar. Dat kan je hier helemaal niet. Nee, kan je net ergens koffie drinken. Maar ik heb bij die, wat is het, snackzaak of zo daar ergens of zo? Nou ja, daar zit dan een speciaal die jongen uit de friet eten is. Daar komt ze orderen net zo gauw. Is er een soort koffiecorner hier of zo dat die wel mensen is? Ja, dat is wel menselijk. En de bakkerij heeft dat ook niet meer. Die dat vroeger ook, maar die heeft het ook niet meer. Nee. En ik ben echt van graag naar de HEMA, dus wat mij betreft. Dus hier eigenlijk een HEMA zitten, man, een Jumbo. Want ik zei jij een koffiecorner. Ja. Oh ja, er komt... Als je dat even regelt. Dan... Ja, ik zeg het even regelen. De fietsenzaak op het eind, oh. die is ook voort. Oh ja. Nou, dat zou een HEMA kunnen komen. Ja, maar dat is heel jammer, want ja, daar ga je ook heen met je fiets, met je stukkende fiets. Ja, snap ik. Nou moet je helemaal naar de Pierpandenstraat. Nou, dat is aan de andere kant van de stad. Ja. Dan kom je ook niet met een lekker band. Ik weet niet wat voor fietszaken. Ik zelf al naar op de Scrons, die Mindert Cycling World of zo. Oh, ja, nou ja, dit is mijn te vriezen. Dat is een prima zaak. Ja, dat zegt, die zit op een Pierpandenstraat, hè. Maar ja, ze hebben dit nu sluiten, dus daar staat ook weer een leeg appartement. Of een winkel. En de Chinezen natuurlijk, hè. De Chinees? Oh, die zit hij verderop? Ja, nou ja, die man is die. Oh, ja, dan hoort het op. Van het zomer of van het voorjaar was hij ineens dood. Dus ja, het is maar te hopen dat er weer een nij in komt in de Chinees. Dit is al die goed geweest. Ja? Ja. En wat vind je er nog van dat er een Porsche erbij komt? Monsterachtig. Monsterachtig beter dan die andere. Ja, hè? Ja, echt waar. En wie Jumbo zit ervoor, had begrepen? Ja, klopt. Je bent net zo'n Jumbo man? Nee. Ben je wel een Porsche man? Nou, Porsche, maar ja. Zo goed is de Porsche niet, maar die zat altijd daar. Ja, dan zeg ik, ja. Maar voor de rest is altijd goed. Ik ben blij dat die volgende week weer open gaat. Ja, volgende week de waars, hè? Dan zullen wij. Zit er ook helemaal dan? Oh, dat was de bedoeling, hè. Even kijken nou. Ja, je weet het maar nooit. Nee. Nou, succes, hè? Ja, oké, nou. Ja. Je hebt ook succes. Ja, dankjewel. Oké, hoi. Mooi winkelcentrum. Ja? Ik ben hier al 20 jaar. Oh. En Johan moet op zo'n autowasstraat fucking gaan? Ja. Ik ging al eens in de auto wassen. Oh, zo. Eén keer in de week. Ja. Vandaar. Ja, vandaar. En ben je dan een Opel man? Want ik zie ook een Opel. Ik ben een Opel man, ja. Ja, hè? Ja. Of voor Opel Hajo dan? Ook vreemd, Opel Aguilahek. Oh. Maar je bent altijd al een Opel man geweest? Ja. Ja, hè? Wat spreekt u dan zo aan in Opel? Opel, ja. Dat vind ik een mooi interieur. Een mooie riederij altijd. Ik heb ook Citroën zo'n Picasso, maar dat bevoelt me net. Nee, hè? Nou, heb ik altijd Opel. Al jaren. En wat voor Opels zou je gaan dan? Opel Crossland gaan. Opel Astra. Opel Vectra een paar keer. Dat ik altijd geen Opels gaan. En wat vind je nou de beste Opel die je gewoon hebt? Nou, dit is de beste. Ja? En de schoonste. Ja, hè? En de goedkoopste.
In de wegenbelasting. Maar riet er het beste? Ja, hij riet goed. Ja, hè? Het mooie badje. Dus zo zeggen Vector, die heeft wel grutter, die riet wel Ja, mooi. die heb ik gewoon, maar die is wat zwaarder en het kost wel meer in de wegenbelasting. En wat vind je ervan je naar je pois komt hier in het winkelcentrum? Schitterend. Dat zal niet worden. Oh. Het hangt nog recht in het pand. Ja, zo ja. We hebben hier een supermarkt, dat is deze. Nou ja, 2. Dat wie er min in je supermarkt? Ja, als je wat ze net hebben, dan kan je er even in doen. En dan was naar Kamerplein. Ja. Daar kom ik ook wel, maar daar heb ik geen poos. Nee. Vandaar. Maar vind je een fijne winkelpois? Ja, dat maakt wel uit. Je hebt al die leuke aanbiedingen. Ja, zo, ja. Vandaar. Ja. Zet me nu op camera. Ja, ik wil filmen. Op een filming. Ja. Nou, stik er mooi op. Nou ja, leuk hoor. Wil je zien? Ja. Tuurlijk, kom zien. Dat is zien. Oh ja. Nou, net zien hè? Ja, netjes wel in. Komt die in je boekje of zo? Hé? Komt die in het boekje? Nee, YouTube. Helemaal in je YouTube kanaal. De Friese Vlogger. Oh, zo. Ja. Nou. Succes ermee met z'n man. Ja, nou dank je wel. Misschien herkennen die me wel aan. Ja, misschien wel. Op Steeds YouTube. aan. Misschien hebben we die Opelman. Wat Dat zei steeds aan, dan hebben we die Opelman. Ja. Zo, je notenboek als een Opelman, hè? Ja, dat mag ik. Ja. Verder hoef ik niet van me te weten. Nee, Opelman is genoeg. Opelman is genoeg. En je was je Opel altijd bij fucking daar. Fucking wasstraat. Ja, is dat de beste wasstraat in het oud? Vind ik wel. Ja, dat maakt het iets beter dan. Nou, alle geduld ervoor, alle tijd ervoor. Oh. En het wordt perfect. Nou, succes. Fijne feestdagen. Nou, ik alvast. En een schaal uiteinde. Ja, dankjewel. Nou, Goed zin, hè? Hoi. Vond ons nou een mooi filmpje? Doe dan toen omheen. Wil je meer zien van de Friese Vlogger? Abonneer je dan. Tot de volgende video. Geweldig. Dit stiekem zelf al eens opeten, hè? Nee, mij wel erin, maar ik ben er heel laag om het niet te maken, hoor.